Dit is een luchtfoto van Den Haag en hier wonen wij. Maar volgens mij staat het pand er nog niet hoor. Hey hallo, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Ik ben Jeroen. Ik ben Bianca. En we gaan niet met het vliegtuig vandaag. Niet? Ja, dat had je gedacht hè, dat we op vakantie gingen. Ja. Maar dat is niet zo, want wij gaan naar Aviodroom. En dat is leuk, we gaan vliegtuigjes kijken. Ik denk we gaan naar een lekker warm land. Ik heb tyfus koud. Het is trouwens wel leuk, want het is jouw vliegtuig toch, of niet? Als je daar kijkt, staat er namelijk een naam op. Fokker, wat wil je daarbij zeggen? Left or right, tell me where to go. Try to feel where the wind will blow. Decisions are so hard to make. Everything is spinning in my head. Nou, dat is wel grappig. Dan ben je in Lelystad in een museum. En dan staan we hier ineens op een... Het is een luchtfoto van Den Haag. En hier wonen wij. Maar volgens mij staat het pand er nog niet hoor. Maar het is wel de straat. Yay. Alright, come crashing down again. North, east, south, west, where and when. I've been there and back again. Which way do I go from here? I'm a stranger in my own strange land. The map's all wrong, directions gone. Can anyone lend a hand? I've been trying to figure out how to fly a paper plane. En dan zie je hier heel veel soorten vliegtuigen. Er hoort er natuurlijk ook een papieren vliegtuig bij. Die zie je hier liggen, op het vliegtuig. Hoe dan? Come this way, one more day. What's to say? Come what may, one more day. What's to say? Come what Nou, tot zover Aviodroom. Er zijn eigenlijk niet zo heel erg veel redenen om naar Lelystad te gaan. Er zijn vooral heel veel redenen om hier weg te blijven. Maar dit is wel een reden om hier toch af en toe even te komen. Ook echt. Ja, kom op, Lelystad. Hallo. Nou, er is een verschil tussen wegblijven of gewoon er niet heen gaan. De lelijkste plek op aarde. Ik zou er wegblijven. Maar dit is wel leuk. En sowieso is dit, hebben wij 2 jaar geleden al ontdekt, het museum met eigenlijk het meest vriendelijke personeel dat wij ooit in een museum tegen zijn gekomen. Want Ja, maar ze zaten toen iets van 9 uur voor de deur en ze gingen om 10 uur open. En toen zei ze, oh, kom maar binnen, en kregen we een kopje koffie. En dat was wel echt ontzettend lief. ja, het was eigenlijk heel toevallig. Het was niet dat we niet hadden gekeken van hoe laat gaan ze eigenlijk open. Het was Nee. meer, we zaten op een camping. We dachten, het is nu droog, ga nu de tent binnenhalen. Ga nu gewoon naar Aviodroom. En nou, toen waren ze inderdaad zo lief om ons gewoon even van een kopje koffie te voorzien. Dus Aviodroom, dankjewel. Nou, als we dan toch in Lelystad zijn, kunnen we net zo goed even gaan shoppen. Shoppen. Jij bent aan het shoppen. Ik heb nog geen salaris. Jeroen wel, dus. Oneerlijk, hè? Iets leuk. GMJ, Simon, er is weer werk aan de winkel. Check it. Als ik de kok was ik regisseur. Had ik een baantjes, een fucking regisseur. Dan droeg ik een stropdas als een crediteur. Ik schilder als Annie en geef je leven kleur. Ik zet MC's te kijken als een eteleur. Want ik let op kwaliteit, zie me als redacteur. Ik stel zaken aan de kaak als een mond, hygiënist. En daarbij raak ik eens naar een studiogitarist. Shit, kom voor de bakken, zelfs als die zo bloem is. Was ik maar een ambtenaar of boeddhist, want die doen niks. Geen geluiwammers in mijn vrije tijd. Thuis dan ben ik huisman, surprise, surprise. Lekker onderuit zakken, ik schrijf mijn rijms. Die ik spit als tuinmannen, want de tijd is rijp. Van alle markten. Dus, shoplog. Wordt Wat mij heb nu je iets gekocht, Jeroen? doorgegeven. Nou, eerst even... Nee, want dat willen we... We hebben een shoplog en ook een kleine smaaktest. Dus ik dacht, als jij nou begint, dat gaan we niet proeven. Nou, ik heb iets gekocht. Dat is heel belangrijk. Hebben we allemaal wel eens nodig. Het is niet mijn gewoonte om mijn onderbroeken te laten zien, maar
Onderbroeken, yay! Dus nou dat. Kom op met die noten. Zoals je zag zijn we ook nog bij de pepernotenfabriek geweest. En die hebben heel veel speciale pepernoten. Vaak Het zijn heb ik eigenlijk gezegd, allemaal kruidnoten. het zijn maar goed. kruidnoten, maar goed, pepernoten. Maar goed. Pepernoten. Ze hebben sinaasappelpepernoten, pina colada, truffel, kaneel. Ze hadden eigenlijk heel veel. En wij hebben dus framboos meegenomen. En ik dacht misschien is het een leuk idee om nu alvast eentje te proeven. Dat lijkt me een goed idee. Stop maar in mijn mondje. Duurt lang. Framboosjes. Smaakt eigenlijk een beetje naar roze muisjes. Zo ziet het er ook uit, maar dan wat groter. Dus zo smaken ze ook. Ja, dat is wel een goede vergelijking. Afgelopen dagen, nou, eigenlijk ben ik al heel erg lang mee bezig met een website voor Helemaal Toet. En hij is er nu eindelijk. Helemaaltoet.nl. En ja, het is wel leuk op zo'n website als er dan ook wat fotootjes van ons op staan. Dus we zijn hier bij Medfeed om even het groene wandje te gebruiken. Want dat is makkelijk als je foto's... Zo is natuurlijk niks, hè? Dan kunnen we beter zo'n tropisch achtergrondje even. Ja, doen we gewoon even zo. En dan staan we ineens op een tropisch eiland. Ja, of ik doe zo en dan staan we ergens op een skiegebergte. Ik vond toch dat tropisch eiland leuker. Ja, of gewoon in New York. Weet je wat? New York of Boedapest. Oké, vooruit. Maar we kunnen hier dus mooie foto's maken en dat is handig. Dus dat gaan we nu even doen. Zaterdagavond, we gaan even naar de film. Welke film wordt het? Inferno. Waar gaat hij over? Nou, het is met Tom Hanks uit de Dan Brown serie, hè? Dan gaat het over een zeemermin, denk ik. Terwijl die van de Da Vinci Code. Dus het gaat niet over een zeemermin? Nee. Het gaat ook niet over dat hij ineens groot is en zo? Nee, ik geloof het niet. Of hij moet opeens heel dik geworden zijn. Nou, het wordt vast een leuke film, maar eerst even eten. We gaan rotti eten. We hebben een heel mooi... ja, ik heb het uitgekozen, dus het wordt lekker. We hebben er een heel mooi adresje voor hier zo in de Boekhorststraat. Ja, we waren een beetje laat, dus we zitten echt helemaal vooraan. Smaakt meer zoals Coca-Cola, lijkt meer op Coca-Cola. Maar er is wel één voordeel van vooraan zitten. It's time to pick up. Heel veel beenruimte. Zo, de film is weer klaar. Wat vond jij ervan? Ja, ik heb er in ieder geval dorst van gekregen. Ja, ik heb een seizoen. Dus we zitten nu even lekker aan een drankje. Komende week zijn we samen vrij.
gaan we doen? Schoonmaken. Verhuizen. Schoonmaken en verhuizen. Nou ja, we gaan Jeroen verhuizen. We gaan mij verhuizen en... Ergens van de steeds. Maar we gaan ook nog wel wat leuks doen toch komende week. Ja, slapen. Het wordt wintertijd, hè, dus we krijgen nog een uurtje erbij. We kunnen vannacht even een lekker uurtje langer, dus we gaan hem even goed raken vanavond. Wat wij komende week allemaal in de vakantie gaan doen, behalve verhuizen, dat zie je volgende week. Leuk dat je keek. Doei. En dit is helemaal zoals het hoort. We maken samen de troep. Bianca ruimt het op. Kan ik even lekker genieten van een drankje?